hobbypad volgen. Al voor die voertuig de jager gaan halen en dan heb ik wacht jongens, kom kijk gauw. Dat was gister aan. Gistermiddag. Ja. Het kon niet. Hier bij die waterfeest. Wat was met klapje? Is het? Prachtige beeld. Ja. Ik maak er hem komen. Ferrari van die bos, nee. Mooi, hè? Lekker. Het is goed, zegt hij. Hij is op, jongen. Die kan 90 km per uur hebben. Nee, die is goed. Ja.